Goedendag. Goedendag. Je ook zeker van begon op tijd, voordat het te warm Ja, wordt? precies. Ja, Ja. nog even. Nu nog even. Nog even en dan weer lekker naar binnen. En dan wel lekker naar binnen. Heb je vakantie? Nee, Nog nog niet. niet. Nog niet? We hangen een week werk. Dus, maar wel de ochtend vrij. Dus. En dan lekker nog werk in de airco, dat is prima. Kijk, Dat is prima te doen. kijk. En je moet ook nog werken vandaag? Nee, niet. Ik heb de jonge dame vandaag toes. De jonge dame. En wie had de jonge dame? Hoe heet jij? Zeg het nog eens. Emmee. Ja. Oei. En wie al dus Emmee? Bijna 4. Ja. Wat mag jij morgen gaan doen? Op school hè? Stoeltje passen? Ja. Ja. Dat is de eerste keer. Moet het genoeg vinden. Oh, wat spannend. Ja, lekker. Dus na de zomervakantie mocht ze ook gewoon. Ja, Het zit er zin in. Ja. heel veel zin, maar stiekem wel spannend. Zeker, zeker. Oh, kijk door. Emmee speelt nog echt zoals spelen bedoeld is. Ja, lekker hè? Gewoon lekker in het zand. In de zand. Kleine zandratjes. En dan straks een badje achter hè, mee. Ga je dan zwemmen? Meisje, Plons. ga je dan zwemmen mee? Ja. Wat lekker. Doet je dat bewust? Nederlands praten met Ja, Emmee? eigenlijk Wij kallen geen plat hierheen. Gek wel genoeg. allebei plat, maar niet tegen een. Grappig. Ja. Ja, Ja, nou ja, ik ken wel meer voorbeelden van grappig. ja, maar ja, bijzonder die zeg maar. bijvoorbeeld een hulentijd lang helemaal geen dialect spreken, terwijl er toen wel dialect gesproken werd. En dan in één keer pikken ze het op. Ja, Ja. ja. Ja, bij opa en oma weer wel, maar het is echt een mengelmoes van. Dus, Dus Emmeetje kreeg wel, wordt wel tweetalig ze kregen het wel mee. mee. opgevoed. En mee, als wij opa en oma zijn, wat zegt oma dan altijd als we weggaan? Wat zegt ze dan? Haaien. Ja. Maar wat vroeg jij laatst? Waarom zeg jij nooit? Doei. Doei. Dus ze kregen het wel mee, maar dat zien we wel wanneer het oppikt. Emmee, weet je wat ik gezien heb? Volgens mij heb jij dezelfde nagellak als mama. Kan dat? Ja. Ja! Kijk. Ja, wat mooi! Die. Ja, maar dat is weer een andere kleur. Ja. En doe jij dat zelf? Nee, mama. Oh, dat doet mama. Dat moet mama. Oh. Leuk hè, dan samen Lekker nageltjes samen- lakken. Ja, ja, precies. Meidendingen. Lekker tutten. Meidendingen. Hè? En wat doet papa met de dochter? Stoere dingen? Of Stoere meidendingen. dingen. Maar meidendingen. Nee. Gewoon stoere dingen, lekker rennen, lekker spulen, lekker. Je veel boete. Er zijn heel veel boete eigenlijk. Dat is het leukste. Maar ik kan merken aan Emmee dat ze gewend is inderdaad om een boete te spelen. Ja. Het is een echte, ja, zoals in de zand zit en zo, ik ben er niet vies van. Nou nee, dat moeten we iedere dag toch wel zuiver kleren aantrekken. Want ik heb zo ver toch geen werkje toe. Maar dat is niet erg. Heel goed, Ja. heel goed. Ja, Daar maar- hebben ze het wasmachine voor goed gevonden. Ja, hè, man? precies. Ja, daarom. Precies. En de bezem om het zand bijeen te krijgen. Hey, en heb je nog vakantieplannen? Ja, ja. Over anderhalve week gewoon weer naar Frankrijk, naar Midden-Frankrijk, lekker naar de camping. Even 2 weken naar de camping en dan... En dan in een huisje? Ja, staakerven. Ja. Met airco. Nee, dat niet. Nee, dat niet. Maar dat is ook prima. Maar we hadden meer en een zwembad in de buurt, dus dat komt wel goed. Kijk. En dan hoeft er niks, hè. Nee, Dan hoeft er niks. Dan moet er, nu overdag moet er nog een hulp. Maar dan kan ze ook in principe de hele dag in de hangmat blijven liggen. als hun het toelaten, dan Ja, wel. goed zeggen. Ja, ik denk dat Weinig kans. Emmeetje zal wel de hele dag in het zwembad zitten dan. Hè, wat ga je Gaan doen we op doen? vakantie, Amee? Amee, wat gaan we doen op vakantie? Zwemmen. De hele dag? Ja. En heb je dan de zwembandjes om? Ja. Ja? Heb je coole zwembandjes? Ja, Elsa. Ja, kijk, ik was er al bang voor. Elsa zwembandjes. Ja. Ja. Heb je nog meer van Elsa? Nee. Niks. Alleen eentje. En je fiets dan.
ook een Elsa. Nee, geloof ik niet. Wel. Echt waar? Ja. Ik Maar heb nu heb je de andere fiets. Dan heb je de grote fiets al. Oh, dus die fiets is al groter dan de Elsa-fiets? Ja. Dus je bent eigenlijk al te groot voor de Elsa-fiets. Ja. De klein. Ja, de De fiets is te klein voor jou. De Ja. fiets is te klein voor je. En wat vind je nog meer leuk mee, behalve Elsa? Paw Patrol. Paw Patrol. Oh, dat is van na mijn tijd. Ja, dat is daar allemaal hebben met we- pups. Ja, met hondjes, kleine hondjes. Reddende is dat, pups. ja. Niet goed. Laat je fietsen zien aan mee. Dan weet de meneer ook wel wie het zijn. Nou, Oh, maar dat is ook een leuk, hè? hoppa. Wow, dat is zwaar door de zand. Oh, wacht, nee, maar... Oh! Ja, maar dat is een complete Paw Patrol fiets. Ja. Kijk, Super cool. dit is Suma, Sky. Oeh, wacht. Dan hou ik hem vast. Dan kun jij aanwijzen. Wie is dat allemaal? Sky. Ook een wappel. Rudy. Chase. Die. Rider. Ryder. Chase. Suma. Maar En Rocky. Welke is de leukste? Die en die. Oké, en waarom zijn die het leukste? Daarom. Ja, tuurlijk. Ja, daarom. Gewoon omdat dat zo is, hè? Ja. Cool, een echte Paw Patrol fiets. Ja, en mee? En meis. Gaat hij mee op vakantie? Als het past wel. Ja, want ik neem aan dat er ook nog behoorlijk wat speelgoed van de ja, Little Princess meegeeft, of niet? Ik denk, Dat is wel met. denk een grote tas met wat speelgoed. schepjes en emmertjes en zo. En, Ja. En wat klein speelgoed. Maar voor de rest moet ze zich lekker op de camping vermaken. en mee is heel goed en zelf verzinnen. Ja, ja. Ja, die kan echt, die heeft een heel grote wereld om zich heen. Nog groter dan die is. Met heel veel glitters. En met prinsessen en met baby's en zo. En met roze. Hmm. Of valt het mee? Nee, dat valt je op zich wel met. En baby's? Ja, baby's. Oh, ja. dus het is Ja, zo'n klein dat moedertje? Ja, ja, ja. Waar zijn de baby's aan mee? Boven nog wat slapen. Die is boven de sloop. Op de sloopkamer. Ja, op de sloopkamer. Heel veilig, net voor de glijbaan. Oh, die door? Ja. Oh, die heeft ze door neergelaten. Ja, het zijn geen echte baby's. Het zijn, Op de fictieve- vonder als het gewoon... Fictieve baby's hier. Ja, dat hoop ik toch. Komt toch niet dadelijk een baby van de... Heel erg erachteraan, ja. En Meetje, en Mee, kan je een keer met de baby van de glijbaan af? Ja. Ja? Durft de baby dat? Ja. Oh, dan ben ik benieuwd. De mama er wel bij is. Gaan we eens even kijken. Hoeveel baby's zijn er? Ik geloof het Jong, niet. ja, jongs kan een echtje. Oké. Dat is nou weer. Ik denk dat papa er vandaag bij is, dat er ook een jongetje bij is. Maar anders dan is het te lang mee. Zo. Nou, laat de baby's eens even kijken. Laten we aan de meneer kijken. En, heb je en waar is nou het andere babytje? Die is nog aan het slapen. Oh, die is nog aan het slapen. En dit is het jongetje of het meisje? Nee. Een meisje. En hoe heet het babytje? Sally. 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 Ja. Oké. Nou, met de fantasie zit wel goed. Oh, die spuurt je heel makkelijk zelf. Hey, en dan heeft ze al zo'n zelfstandige spring in het veld als dochter van bijna 4, die bijna naar school gaat. Hè, en mee? Wie leuk is het dan om af en toe nog even een baby vast te houden? Nee, hoeft niet. We hebben nog een manneke van bijna 6, dus die zit op school. Dat Dus, zit op school. nee, we zien wat dat betreft is het wel gewoon lekker zo. Hoor je het erbij, denk ik. Ze komen naar de school, is klaar. Een meis. Ja.
Zo, Breng maar moet wat weer naar de terug. slaapkamer. Ja, jij brengt de baby terug. Oh ja, ik moet hem daar naar jou brengen, hè? Maar dat zijn tegenwoordig wel interessante gesprekken, ja. Wie kan het dan dat er ander vriendjes op school wel nog een broertje of een zusje hebben? En hoe komen die dan vandaan? Ja, Ja, succes ermee. ja dank je. Dank je. Ja, meisje. Komt-ie, hè? Dat stadium heb ik ook gehad. Zal ik hem gooien of ga ik hem geven? Maar het is... we reden hier net langs en toen zogen we ook zitten. En Meentje was fijn aan het spelen. Wat is er nou leuker dan ook met z'n tweetjes? Ja, als papa en mama hier te kunnen zitten en goed te kijken van... Lekker quality time. Ja, hè? Ja.